Ik ben vandaag in Weerhibbe de Wiede. Zoals jullie weten een van mijn favoriete gebieden. Misschien wel het mooiste kajakgebied van Europa. Ik ga 2 dagen varen. Het is mooi weer. Ik ga de boel in het water gooien. Let's go! Wat dit gebied zo mooi maakt om te kajakken is dat ik nog geen 5 minuten onderweg ben. En je hoort helemaal niks meer behalve het geruis van wind door het riet. Peddels die in het water botsen. En af en toe een vogel. We komen onder het bruggetje door bij Westeinde. Er zijn hier niet zo heel veel doorgangen. En de dwarssloot in. Helemaal alleen zijn we hier niet. Hallo. Kijk, er zwemt een kleine ringslang. Ik hoop dat je hem kon zien. Kijk, daar gaat hij. Slangen kunnen prima zwemmen. Alleen hun kop komt dan boven het water uit. Het is lastig om ze te zien, omdat je alleen de kop ziet. Maar er zwemmen hier heel veel slangen, kleintjes. Deze was, nou wat was het, halve meter misschien. Gelukkig niet gevaarlijk, ik ben niet zo van de slangen. Deze daar kunnen we wel tegen. Mooi om te zien hoe de natuur altijd weer een plekje vindt. Hier is een splitsing. Linksaf is richting Giethoorn. En rechtsaf de Bovenboerense Vaart. Daar gaan wij naartoe, de Wiede weer in. Giethoorn is veel te druk, zeker op zo'n mooie dag als vandaag. Dat komt wel een keer in de winter weer. Ja, die heb je er ook altijd tussen. Karma is a bitch. Hier is de uitkijktoren nu. Een mooi uitzicht over een rietkraag hier. Het is hier ook wat toeristischer.
Duidelijk de route van de verhuurbootjes. En uitkijktoren, dat moet je natuurlijk even gezien hebben. Dus ik ga er ook even uit. Om te kijken wat er allemaal te zien is van bovenuit de toren. Nou, dat is nog best hoog. En zeker ook een mooi uitzicht. Daar kom ik vandaan. Daarachter zie je de bovenwiede. Maar ik ga met een grote bocht hier langs. Ik kom uiteindelijk wat verderop het meer weer op. En het water hiervoor, daar kun je niet komen, dat is echt natuurgebied. Hoi. Hoi. Zie je het baken al van de ingang van de vaart waar ik in ga. En als het goed is, is er dan nou een kilometer verder varen een overnachtingsplek. Het is nu 5 uur. Dat zou op zich al een mooi plekje kunnen zijn. Oei, roepen zwanen en daar word ik nooit zo blij van. Precies voor de afslag die ik nemen wil. Al eens eerder ruzie gehad met zwanen. Ja, dan ga jij mij een beetje staan uitlachen, eend. Maar jij durft ook niet tegen een zwaan. Ja, ja. Kijk, dat is stoer te zijn. Hallo. Hoi. Leuk met die camera. Ja, mooi hè? Ja. Komen we hier het molengat op. Klein meertje. Maar we gaan er niet echt op, want ik ga gelijk rechtsaf buigen. Dit zijn natuurlijk geweldige slootjes, hier komt bijna niemand. Het is hier ook super stil. Je kan de libellen horen vliegen. Maar dat zal op de camera wel niet geregistreerd worden. Nou, ik ben er bijna als het goed is. Ik heb een klein beetje haast inmiddels, omdat als er geen kampeerplek is, ik nog een heel eind moet. Inderdaad, met het donker in de knel ga komen. Dus wat dat betreft is het een beetje spannend. Ja, shit happens sometimes. En nu is sometimes, en dit loopt wel degelijk dood. Ik zag al dat het heel smal ging worden. Gelukkig is hier een plek waar ik kan draaien. Anders had ik achteruit gemoeten. Maar dat kost wel weer extra tijd. Nou, dus de moeite waard. Want het is een mooi
slootje. Nou, het was inderdaad de tweede afslag. Ik zit nu op het goede kanaal. Daar is nog een klein stukje. En dus vooral spannend is er plek. Ik zie er in de verte het bordje staan van de kampeerplek. Maar er is te veel begroeiing om te zien of er iemand staat. Dus het blijft nog even spannend. En er staat zo te zien nog niemand. Dat is fijn. Dan ga ik hier mooi mijn kajak het land op trekken. Het is mooi, want ik had de andere plek niet meer gehaald voor donker. En ik had al een lamp meegenomen voor de zekerheid. Maar in het donker kajak is het natuurlijk minder leuk dan dat je ook werkelijk wat ziet. Zo. Godzee. Bijna 4 uur gekajakt. Nee, dan mag het ook wel een keer, hè. Boot in het water, alles ingepakt en er komt net een klein buitje over. Misschien komt er niet veel water uit, dus ik ga gewoon lekker instappen en alles droogt wel weer op. Het plan is eerst giethoorn bij langs.
naar de andere kant van de weg weer de Wiede in. En dan bij Jone langs. Nou, gaan we eens even zien. We varen nu richting Kalenberg, daarna naar Jone. Dit gebied is veel rustiger dan bij Giethoorn, maar zeker zo mooi. Dus wat dat betreft een aanrader. En combineren is allemaal mooi. Deze perenboom is het vlinder- en insectenwalhalla. Als je hier linksaf gaat, kom je op de Beulakkerwiede. Ik ga hier de vaartsloot in, dat is lekker beschut. En dan kom je uiteindelijk ongeveer op dezelfde plek uit. Aan het eind van het paardje zit een elektrisch bedienbare stuw. Hopelijk werkt die, anders moet ik weer 1 kilometer terugvaren. Oh kijk, hij is zelfs open. Dat is makkelijk. Ik ga nu zo de andere kant, de vaartsloot erin, de vaartsloot Zuid. Dus ook weer over zo'n stuw. Die stuwen die zijn nauwelijks meer in gebruik, heb ik begrepen. Ze waren bedoeld om gebiedsvreemd water uit het IJsselmeer tegen te houden. Dat wordt bij droogte ingelaten en willen ze zo gauw mogelijk het Beulaker op hebben. Zodat de waterkwaliteit in de natuurgebieden van de Wiede zo goed mogelijk gereserveerd blijft. Ik ben in ieder geval al lang blij dat ik erdoor kan. Dus we gaan zo weer verder. Een boterhammetje. We komen hier de Beulakkerwiede op. Ik kreeg net een weerwaarschuwing voor de scheepvaart op mijn GPS. Maar volgens mij valt het hier wel mee. Dit kerktorentje is geplaatst als herinnering aan het dorp Beulakker dat in 1666 ontstond voor de veenwinning. Toen als brandstof werd gebruikt. Maar het is in 1775 en 76 verslonden door stormen. Water heeft het dorp overspoeld.
En uiteindelijk bleef volgens de overlevering alleen de kerktoren nog jarenlang zichtbaar boven het water uitsteken. Maar dit monument herinnert eraan. Het is nog wat lastig te zien waar precies de doorgang bij de Rombiet is. Maar ik zie daar een bootje varen, dus het komt vast daar vandaan. En anders stuit ik vanzelf op de vaargeul die betond is. En dan is het vandaar rechtsaf, zo simpel is het. Bruggetje onderdoor, dan kruisen we de Arenbergergracht. Maar het weer begint er net al wat in de steek te laten. Oei. Ja, er komt onstuimig weer aan. Er komen hele windval af en toe. Dus we gaan nu langzaam richting de auto. Ik wil niet in onweer terechtkomen. Dit zou zomaar eens de zwaan kunnen zijn die mij ooit achtervolgd heeft. Ik krijg hier een beetje een Jaws gevoel bij. You're gonna need a bigger boat. We gaan hier oostelijke wetering op. Ah, dit is lekker met de wind in de rug. Het wordt nu opeens een stuk frisser. Dus ik denk dat er inderdaad een bui aankomt. Maar dit is lekker peddelen zo. Hier zo links de Schutslooterwiede op. Hier geen ijsschotsen, maar een soort rietschotsen. De gekste plekken kom je pollen, kleine, maar ook grote pollen tegen, zoals deze. En, nou, soms staat een stuk los, dan gaat ze hun eigen weg. Ik ben altijd benieuwd wat er dan onder al die waterplanten gebeurt. Er moet een boel leven zijn. Kijk, hier is de brug onder de Belterweg door. Ja, onweer, dat zat eraan te komen. Maar het is nog een kilometertje. Dus als ik nog even wil inhouden, dan komt het wel goed.
donderklap houdt het echt op dat zachtjes regenen. En zoals ik al eens eerder geconstateerd had, is mijn zonnehoed geen regenhoed. Dus ik voel ondertussen ook al wat water over mijn haar druipen. Ik druip letterlijk af dit keer. Hallo? Er valt weinig te schuilen. Ja, er valt weinig te schuilen, maar als je één keer nat bent, dan maakt het niet meer uit, hè? Nou, dat maakt het niet uit. Jongen. Bijna bij het strandje waar ik de kajak weer aan land ga brengen. Dan hebben we het weer gered. Dankjewel voor het kijken. Vond je het een leuke video? Geef dan een thumbs up. Hit de bel als je de volgende video's ook wilt zien. En graag tot de volgende keer.